Wat een mooie dag, hè? Oh, tanken. Heel veel tanken. Vitamine D tanken. Nu, zeg je. Nu. Op een goede week. Goedemorgen allemaal op deze mooie, echt hele mooie dinsdag. Alles is strak blauw. Het is natuurlijk heel koud geweest vannacht. Het heeft gevroren vannacht. Maar desalniettemin een schitterend mooie dag. Dus daar gaan we natuurlijk lekker van genieten. Het is natuurlijk dinsdag, dus ik ga daar ook lekker op de fiets aan Mart. Eerst video editen. En dan gaan wij lekker genieten van ons zonnetje. Dus ik ga heel snel aan de gang. Een bakje koffie loopt door. Dus ik zeg tot straks allemaal. En ik wens jullie allemaal natuurlijk een hele fijne dag. Tijd voor een koffiebreak. Oh, wat is het heerlijk. Wat is het heerlijk. Wat een mooie dag, zeg. Lig jij zo lekker? Heb jij zo'n lekker plekje? Het is nu lekker tussen die rozen doornen. Het is nu lekker tussen die doornen. Een roos. Een giga doornaam. Mensen, wat is het een heerlijk weer. Als het dan toch winter mag worden, mag ik dan hiervoor tekenen. Kou met zon. Maar ja, in ieder geval onderweg naar de Mart. En het is inderdaad frips, maar... Oh, lekker weg. Heerlijk. Lekker zitten editen. Zo even gas nog doorsturen naar de hemeltjes. En dan is het weer me-time. Alles op de dode gemakkie. Hetzelfde als mij. Oh, er loopt alweer een traan over mijn gezicht van de wind. Maar dat maakt niet uit. Kijk. Nu verder naar de Mart. Thuis ben ik weer even een stukje shop nog opnemen. Tot straks. Spullen thuis neergelegd. Die gehaald heb bij het bakkerijstopje. En nu is die jongen aan de beurt. Want wat is het een zaal weer buiten, mensen? Oh, poepzakjes. En een riem. Even een kort rondje duiken. Even nog genieten van het zonnetje. Ik vind het nu te zonde om binnen te zitten. Wat een zalig weer, zeg. Heerlijk. Ik hou er van. En die ook. Iedereen is vrolijk die je buiten tegenkomt. Ik heb dan nog even met de vrouwtjes aan praten en dan zitten ze binnen. Van 6 maanden oud, geweldig. Echt zo'n slungel. Ja. Ik ga lekker een stukje wandelen. Misschien tot straks. Ik ben hier bij het hout. Ik ga even naar het bankje, toe in de verte. Dan ga ik even gaan lekker zitten. Even genieten van het zonnetje. Want ja, in de tuin is geen zon meer en de temperatuur is gewoon... Het is een wintersporttemperatuurtje voor je gevoel. Heerlijk. Mijn hond loopt struinen. Mag hier helaas niet los. Het is gewoon echt windstil. Oh. Dan hebben we weer een eenzame zaan. Mooi plaatje zo. Recht voor.
voor mijn zon en recht voor mijn zon. Wat willen mensen nog meer? Oh, tanken. Heel veel tanken. Vitamine D tanken. Al weet ik niet of je dat nog opneemt in deze tijd van het jaar, maar... Oh, wat is dit heerlijk. Helemaal niks om je heen. In de verte hoor je auto's rijden en een paar vogeltjes. En ik ga gewoon eens even hier, even 10 minuten gewoon even lekker zitten, lekker chillen. Wat ben je allemaal aan het doen? Kom eens hier. Jessie. Kom eens hier. Hallo. Nu. Dank u. Kom zitten. Zitten. Je kan niet naast me op de bank. Ga maar daar zitten. Goed zo. Toch wel. Om half tegen je aan zitten. Moet je erbij dan? Kom hier dan. Zit er dan? Ik ben helemaal nat. Zit dikke kom op de bank naast me. Aan mijn vriend. Wat zie je allemaal? Wat is dat? Wat hoor je? Oh jongens, het is hier buiten. Maar het zonnetje zag nu heel zachtjes weg. Dan voel je toch wel goed afkomt. Nou, wat hebben wij gehaald? We hebben een stoepje. Een heel bruin. En vier andere. Maar vier, zo zijn ze broodjes. Geen amandelbroodjes meegenomen. Poes hebben geen brokjes meer. Daar ben jij dus doorheen gegaan, Esther. Met je neus, met bakjes. Dat had ik nog niet eens gezien. En je krijgt ze niet opgepakt. Nou, alles op je plaats gelegen. Ik ga lekker een bakje thee voor mezelf zetten. Question of the day is makkelijk. Ik heb gisteren spullen meegenomen voor spaghetti met spekkies en boursin. En spinazie. Willem ook weer thuis. Die zegt, nou, dus nu wel mijn sausijzenbroodje. Nu, zeg ik. Nu. Ik heb nog spekkies. Ik ben helemaal niet met een bord geweest. Maar daar trappen die niet in. Hey Willem. Ja. We hebben zelfs een zwarte baby in de vijver. Ja, ik kwam terug en toen dacht ik van, ik zal even kijken of de vissen weer bovenin liggen. Kan ik ze even eten geven? Want ja, het is natuurlijk maar afwachten of ze nog willen eten, ja of nee. Maar die baby's die vliegen op dat eten af. En ik heb 3 goudvissen, gewoon echt normale goudvissen, zeg maar. Ja. En een hele zwarte. Gaaf. Ik heb nog een bakje thee. Met een sausijzenbroodje. Jij ook aan een sausijzenbroodje? Ja, ik had geen trek in een mandelbroodje. En willen we de koffie met een sausijzenbroodje? Kijkt u eens, meneer? Hé, hé. Jongen. Eindelijk. Ik heb de dag al maar te smachten. Maar, tot later. Nou, we zijn aan het kokerellen. Zonder het grote licht in de keuken en zonder de lamp. Ik weet wat we doen, het licht hier in de woonkamer aan. Want het is tijd om te proosten. Kom op, tijd om te proosten. Ik heb zo'n net proosten. Oh, week? Ja. Op een goede week. We gaan niet eerder aan het gedacht dat zo moet doen. Ja. Maar Willem liet net hier zichzelf allemaal uitsloven. Ja. Omdat hij dacht dat de camera al aan stond. De camera stond niet aan. Nee, ik was niet aan het uitruimen. Maar hij deed de vaatwasser uitruimen. En ja, en? Vier, 4 dingen tegelijk. Hij heeft de borden al klaargezet. En de bestek. En de vergiet, en het bestek. De 3, die is al 4. Wat was de 4 dan? Gevoerd in de... Nee. Dat was niet tegelijkertijd met wat je ja, ik liep te schermen dat het 4 was, maar... Voeren. Zo? Ja, alsof. Nog een schapje gep hierbij. Vast wel. Ik heb niks te vertellen, dat blijkt maar. Nou, ik een lepel vork, jij een vork. Alsjeblieft. Ik zou zeggen, bon appétit. En jij? Ja. Kan je wel nog wat? Dat zeg ik maar niet.
heerlijk gegeten. Het was echt zalig, die spinazie. En we gaan vanavond gewoon lekker relaxen. Willem gaat meedoen met de stream. En als mijn hoofd er goed voor is, dan raak ik het ook even lekker. Helemaal nergens over nadenken. Gewoon even lekker gamen. Maar dat zien we vanavond wel. In ieder geval, alles is al klaar. Vlog is opgeloot. Dus lekker languit op de bank. Dus bij deze ga ik lekker de vlog afsluiten. Dus fijne ochtend, fijne middag, fijne avond. Have fun, geniet. En tot dan.